Het is bijna een modewoord, biodiversiteit. Het komt erop neer dat de natuur gebaat is bij heel veel verschillende dieren- en plantensoorten. En iedereen kan hieraan een steentje bijdragen. Want een betere wereld begint in je eigen tuin. We weten allemaal dat bijen, vlinders en insecten bedreigd worden. En wij kunnen ze helpen. Bijen en vlinders houden van heel veel bloemen en planten. Waaronder deze viburnum met zijn mooie bloemetjes. Maar je kunt ze ook helpen door een insectenhotel te plaatsen. Dit is de silene. Niet alleen goed voor bijen en vlinders, maar ook nog eens leuk om te zien. Heb je nu geen grote tuin en wil je toch iets voor de insecten doen, dan kun je eraan denken om potten op je terras of balkon neer te zetten met planten waar insecten dol op zijn. Deze pot is opgemaakt met witte en groene planten. Alle planten in deze schalen zijn vaste planten. Je zult zien dat ze over een aantal jaren te groot zijn geworden voor de schalen. Wat je dan kunt doen, is ze eruit halen en gaan scheuren. En zo krijg je weer meerdere nieuwe planten uit één plant. Deze pot wil ik op gaan maken met iets meer kleur, in het roze, rood en oranje. De goede basis is om te zorgen dat er voldoende afwatering is in de pot. Doe altijd eerst scherven erin of hydrokorrels, zodat er altijd overvloedig water kan wegstromen. Het tweede belangrijkste is om er goede potgrond in te doen. Potgrond die luchtig is en waar al wat voeding in zit, voor een goede start van de plant. Dit is de ribes, oftewel trossiabes. Deze heb ik gekozen voor zijn mooie roze bloemen. Als tweede heb ik gekozen voor deze mini-appelboom. Dit wordt een rode appel en er komt dadelijk roze bloesem in. Door eerst de grote planten neer te zetten, heb je al meteen de basis. Verder ga ik deze bak een beetje op groepen aankleden. Vandaar dat ik hier achterin deze ga zetten, de ligularia, oftewel tongskruid. Als volgende komt de knauwtsia erin, oftewel de beemdkroon. Deze krijgt in de zomer een mooie rode bloem en wordt ongeveer 50 centimeter hoog. Als laatste doe ik er nog wat duizendblad in en dan is deze bak ook al een waar insectenparadijs geworden. En zo zie je dat je met 3 potten op je balkon of terras al een heel insectenparadijs kunt maken. Van de bloesemen in het voorjaar tot de zomerbloeiers en zelfs tot aan de herfst kunnen insecten van jouw balkon of terras genieten.